gisteren hebben we een hele mooie video gedeeld. Wauw. Ik denk dat wij dan ook samen het gevoel hebben gekregen dat er veel nog te doen is aan de bescherming van onze natuur. En dat wij ook heel erg dankbaar moeten zijn en gezegend voelen dat wij zo'n mooi stuk natuur hebben. Ik deelde net met premier Jetten dat ook de droogte, die ziet soms er best pijnlijk uit als je zo naar kijkt, toch ook deel is van Aruba's cultuur. Wie de geschiedenis van Aruba op naslaat, ziet dat onze inwoners van heel vroeg hebben geworsteld met de uitdagingen van droogte. En dat die uitdaging ook onze mensen hebben gevormd. In dankbaarheid voor wanneer er wel regen was. Maar ook veerkracht om droge momenten te overkomen. En dat maakt het ook zo noodzakelijk dat we onze natuur beschermen. Omdat naast dat het mooi is en dat het essentieel is voor ons voortbestaan als de mensheid, is het ook een fundament van wie we zijn. En op Aruba identificeren wij ons ook heel sterk met onze natuur. Als je kijkt naar een moment dat wij samenkomen tijdens het carnaval, dan ziet je dat veel van wat men toont te maken heeft met de natuur. Of het zijn onze vissen, of het zijn onze vogels, of het zijn onze cactussen, of het zijn onze dividivibomen. Dus de identificatie met onze natuur geeft ons ook een sense of belonging. En wat heel bijzonder is dat dat niet iets is alleen van de authentieke Arubaan die hier geboren is. Het heeft zo'n kracht dat het moment dat wij mensen uit het buitenland hebben die even hier wortelen, ontstaat direct ook deze affectie voor de natuur. Dus het is niet iets alleen van ons, onze mensen die hier geboren zijn, maar het heeft ook een bepaalde magische kracht, een bepaalde roeping. Ik vind het ook mooi dat de video zegt van sta even stil en luister naar onze natuur. En die kracht is wat ons ook vandaag samenbrengt hier. Omdat wij samen met de Universiteit van Wageningen een mooi rapport hebben geschreven over de stand van onze natuur. Een sombere inventarisatie in bepaalde opzichten. We hebben 70% van onze natuur over de laatste eeuwen opgeofferd aan ontwikkeling. Maar we hebben voldoende behouden om ons te hebben geleerd van het natuur te houden. En ook van het belang van het natuur. En op basis van deze visie, hoe kan Aruba toch economisch verder, maar binnen de eco-grenzen van ons eiland een nieuwe pad voorwaarts bepalen en samen uitvoeren. En vandaar dat wij premier Jetten vandaag hier zijn, omdat wij zo direct een mooie I would say not only goat exclusion zone, but also donkeys, because also the donkeys they like to graze. And to create een mooie plek waar wij verder de vegetatie van Aruba een nieuwe kans kunnen geven. Terwijl we toch op een menselijke manier omgaan met onze geiten en niet noodzakelijk de andere remedie toepassen die wij bij onze andere eilanden met alle respect hebben gezien. En wat ik heel hoopvol vind aan de aanpak die jullie hier kiezen als land samen met de WUR en anderen, is om echt die nature-based solutions te gaan zoeken. Want we hoeven niet per se allemaal nieuwe dingen te bedenken. We kunnen waarschijnlijk heel veel oplossingen die de natuur zelf biedt en in het verleden al heel vaak heeft toegepast, een steuntje in de rug geven. En het is inderdaad anders hier dan op andere eilanden, maar ik hoop ook dat de inzet voor de komende jaren, inclusief de kennisopbouw en het onderzoek, toch ook kan helpen om andere small island development states
toch van meer kennis en expertise te voorzien. Dan is het niet altijd copy-paste, maar heb je wel allerlei ervaringen die nuttig kunnen worden toegepast. Dus dat is fantastisch. Mooi dat de WUR ook de bereidheid toont om hier meer structureel aanwezig te zijn. Dat inspireert wellicht ook weer andere kennisinstellingen in Nederland om hetzelfde te doen. Om daarmee Aruba te helpen de economie te diversificeren. En die mooie natuurlijke oplossingen hier nog beter toe te passen. Dus heel veel succes. En blij dat wij zometeen ook een klein steentje mogen bijdragen aan het 100.000 plan. De meer geestvriendelijke. De geidsvriendelijke, nou, no comments on that. Maar ik heb wel gezien op Seba en Stacia dat als je daarmee aan de slag gaat, dat meteen of vrij snel echt enorme impact kan hebben. En ook in Nederland. Wij hebben in Nederland een programma dat heet Steden eruit, groen erin. Waarbij we dus ook inwoners vragen om bijvoorbeeld in hun tuin wat groen toe te voegen. We hebben gisteren de rotondes gezien die hier worden vergroend. Dus het is niet alleen maar in de natuurparken, maar kijk hoe je de natuur overal in kan verweven. Dus ga zo door. Dank u wel.